Ik vis op dat met een hele bijzondere dobber. Dat lijkt wel een soort disc. Dat is een vlagdobber. En het voordeel van de vlagdobber is dat hij helemaal in de stroom zich zet. Dus op het moment dat het heel hard stroomt, heeft de stroom minder vat op deze dobber. Omdat hij als het ware met de stroom mee gaat staan. En het staat een beetje scheef, dat de antenne recht staat. En dus met de stroom in het water heel mooi. Ik kan hem tegenhouden, kan ik statisch vissen, maar ik kan hem ook laten driften. En raak ik hem ook iets tegen, dan gaat hij mooi recht staan. Leuke visserij.